u zich derhalve even bij de dienstdoende ringmeester. Dan kunnen we vlot beginnen en vanmiddag ook een redelijk tijdstip deze keuring beëindigen. Good morning to you all. To all our viewers from abroad, I'd like to welcome you specially on this day here in Friesland, on the 2 breeding days of the Society of the Breeders Society from Blauhuis. We have 2 days ahead of us. Today we will start, and Saturday we will have the 2nd day, and I hope you enjoy everything what is happening today, and of course especially on Saturday. I wish you a very nice day, and I hope you enjoy anything that is going by today. Thank you. En dan is natuurlijk ook vandaag de livestream present hier in Ring, waar de stamboekopname plaats gaat vinden zo dadelijk. En het afgelopen jaar is dat toch een dermate groot succes dat ook vandaag is besloten om met name de 3-jarige paarden voor stamboekopname via de livestream de wereld in te sturen, zodat ook liefhebbers van het Friese paard over de hele wereld mee kunnen genieten van de kwaliteit van de paarden uit het volkgebied van Blauhuis. Het is 8:30, we willen heel graag beginnen. En mag ik u verzoeken om in ring 4 met de 4-jarige veulenboekmeester te verschijnen. Meld u zich even bij dienstdoend ringmeester Harm van der Meulen. En ik zie dat er al veulens staan bij de vooropstelling. Prima, dan kunnen we ook daar exact zo dadelijk om 8:30 beginnen. Publiek 1, de hengstveulens die dienen te verschijnen in ring 1. De merrieveulens in ring 2 en de opname van 4 jaar en ouder in ring 3. En komt u maar deze kant op, in het geval van rubriek 5, de opname voor 4 jaar en ouder. Het betreft een 4-tal paarden, catalogus 5 tot en met 79. Komt u zo snel mogelijk indien mogelijk deze kant op. De jury is er klaar voor en wij zijn het ook.
het secretariaat. En bij de koffiecorner onder het terras hier. En dan via het volslijne oevershop van qua keuringsdagen, Joet en dat van Thomasje hier in Haren. Ik moet er even rekening mee houden dat we nog deze keer in Haren willen, want je hebt heel gauw de neiging om of Sint-Niek of Blauwhoes te zitten. En dat is deze keer net onder water. We zijn natuurlijk ontzettend blij dat we bij deze schitterende locatie hier in Gasterwol u qua voordagen van 2021 horen kennen. En natuurlijk is het al bekend dat we hier van 15 tot en met 19 september de centrale meekeuring van het Koninklijk Fries Dienstenstandel houden zullen. Een prachtig plek. En zeker ook voor ons in de steun, dus programma hier in Gasterwol biedt prachtige mogelijkheden om in het medischprogramma op een schitterende ondergrond deze zandbodem om hier dat medischprogramma te houden. Met een tal finales, ST23, een aantal tuurrubrieken, een aantal shows, maar standboekjes die weer Francis zien te zullen. En zij hebben een aantal ingrediënten die het medischprogramma hier in Haren in elk geval toch een liefst beetje de sfeer van Blauwhoes benaderen door, zeg mij, dat verregenen. En 70, 76, 77, 78 en 79. Die categorie jaar en ouder voor stamboekopname verwachten we zo. Allereerst in ring 4. Meld u zich even bij dienstdoend ringmeester Hart Vermeulen. Nou, ring 1, daar is activiteit. In ring 2 is nog weinig activiteit te bespeuren. Willen dat graag anders. De jury staat met zwarte voeten wachten. Komt u AUB met uw medewerker naar ring 2. Bij de veulenringen heel matig te beluisteren is. Ja, daar kunnen we wat dat betreft voor vandaag niks aan doen. Zaterdag zal dat beter zijn, dan is de firma Koopmans hier present om de geluidsversterking te verzorgen. En dan hopen we dat dat in elk geval bij de veulenringen beter zal gaan dan nu. Hier op het hoofdterrein is het, wat mij betreft, denk ik, goed te verstaan en te volgen. En dan kan ik u nog melden dat uit de eerste groep, en dat is ook even voor de jury, want het is tot nog toe nog niet vermeld, 78 aanwezig is. 78 zal dus in deze groep niet verschijnen.
in dit geval dus een drietal paarden. En dan gaan we eens kijken wat de jury van deze eerste 3 paarden gaat vinden. En dat horen we natuurlijk straks, zoals altijd. In dit geval vandaag, naar ik aanneem, door de woordvoerder van de jury, die ik tevens tegelijkertijd even aan u voorstel. De dames Sabine Zwaga, Annemiek Elzinga en het gezelschap wordt gecompleteerd door Jan Hellings. Kwaliteit in de baan bij het jurykorps. En laten we hopen dat dat ook een beetje terug te vinden mag zijn in de kwaliteit van de aangeboden dieren vandaag. En dat wachten we natuurlijk net als ieder jaar vol spanning af. ...75 dus Branda van de Struitse Hoek. 76 Amalia van het Oosterzand. En 77 als laatste Detje van Mars Herne. Dat zijn de 3 paarden die op dit moment opstappen. Ring 1 de Veulens, ring 2 de Merrieveulens en hier in ring 4 de 4 jaar en oudere merries voor opname, stamboek, dat wel sterfverklaring. De jury Hengst Veulens bestaat. Voorzitter mevrouw Corrie Terpstra van der Meer uit E. Frans Smits de Sondel, mevrouw Wieneke Blom de Kerkgaast en toegevoegd aan Dick Brummel uit Epe. En dan kan ik natuurlijk niet achterblijven de jury voor de Merrieveulens even aan u voor te stellen. Bestaande uit Piet Bergsma uit Zandhuizen, Willem Sonnema uit Anjem, Peter de Meulmeester uit Heinekens Zand en toegevoegd aspirant mevrouw Visser uit Langmeer. En dat er via de beoordelingscursussen toch ook weer jonge mensen doorstromen naar een mogelijke juryopleiding. En in elk geval een aantal die dan 1 à 2 jaar mee mogen lopen als aspirant, jurylid, besloten wordt of ze wel of niet toegelaten worden definitief tot de geledingen der jury.
Binnen je over het letter hier onkaan uiteraard bijzonder hartelijk welkom uit naam van het bestuur van de vakvereniging het Frieske. Ongeveer zo'n we het in Sint-Niek voor die gaan en steun in Blauwhoes. Waarom de bekende redenen zitten we nu Joet en steun hier op die prachtige locatie van Menege Gasterland. Wat we tegen gastvrij verwelkomen binnen. Geweldige faciliteiten, prachtige banen, een schitterend terrein. En hier in Ring Fjouwer, met straks de trein verschijnen zullen, hebben we nog een drietal Fjouwer hier en opmerkings voor opname staan, dan wel sterfverklaring. En hiernaast op het gasgedeelte, de Hiestofan in baan 1 en de Merifan in baan 2. Catalogus die ben hier onder het terras, onder het ouddak hier bij de Menege te verkrijgen. Maar daarin een volslijn overzicht van alles wat hier Joet en steun te belipje valt. En opjoet is voor de keuring. 69ste volkdij in de geschiedenis van het Frieske Hinder. En hier we vriend het net oorlaatse matten, dan hier we nog Joet. De 70ste volkdij hebben. Dat is nou Takamir Safir. Hopen we natuurlijk dat we op ons oude vertrouwde plek, zonder ik maar wat in verkeerde zin over hier deze locatie te hopen we toch dat we hier op ons vertrouwde adres in Sint-Niek en Blauwhoes uw 70ste volkdij belibje kennen. De sfeer en de omstandigheden in het dorp Blauwhoes en de geerwerking bij de merkencommissie is toch van die aard dat we toch heel graag uw jubileum der vieren willen met een heel groot pad story van de vakvereniging Skreun is. Laten we daar op hopen en dat de omstandigheden wat dat onbelangrijk dan ik weer wat gewoner wijzen zullen. Natuurlijk ben we blij dat we toch Joet en Steun een programma hier aanbieden kunnen. En mij steunt een beetje toch ik nog een redelijk aantrekkelijk mediaprogramma bij tuurrubrieken, finales van het Best Gent, hinder een aantal shows en 2 hiesten die je acties zullen. Wieboud en Wardi
En dan hopen we toch op een heel mooie doorsneun waarin de baasperiochten. Nu krijgt Justus beter liedje als die van Joet, maar als het net verhoord en als het zo goed als dat het nou is, dan is het Joet hier heel noffelijk te wijzen. En helemaal als het dan ik nog een beetje droeg blijven wil. En nogmaals, excuus voor de geluidsvoorziening die blijkbaar niet helemaal goed te verstaan valt bij de veulenringen. Op dit moment weinig aan. Voor zaterdag is onze vertrouwde geluidsleverancier, de firma Koopmans uit Ewin, hier weer aanwezig en zal ook zorgen dat er bij de veulenbanen betere geluidsvoorziening gerealiseerd zal worden. Maar in elk geval hier voor het front van de manege is het volgens mij, en mocht het anders zijn dan hoor ik het graag, maar is het volgens mij prima te volgen. Programma's dus ruim voorradig bij het secretariaat en op het verkooppunt hier bij de voorzijde van het terras. En daarin het enige overzicht van de te keuren en aangegeven dieren. Hengstveulens naar de vooropstelling, zodat de jury vlot kan doorkeuren. Meldt u zich wat dat betreft even bij ringmeester Rijn Hettinga bij de hengstveulens en Yvonne Balinga, ons contactcommissielid van de vereniging, die debuteert vandaag als ringmeester bij de merrieveulens. Meldt u zich dan alvorens u de ring betreedt. Dan blijkt dat de aanvoer en het heel graag anders. Zijn innerlijk zorgen dat er voldoende aanvoer in de veulenringen te vinden is. Juries staan wacht, moeten we niet hebben, haalt de vaart uit het programma.
Een vriendelijk verzoek om ook bij zowel de engst als de merrieveulens wat sneller richting de vooropstelling te komen. En of het nou toeval is of niet, dat laat ik in het midden, maar feit blijft wel dat wij intussen bij de veulens, in veulens het beste veulen wat aangeboden werd, een eerste premie konden noteren. En die is toegekend aan catalogus nummer 46, Rooske Rikst van Lietsgrons, geboren op 9 maart. De vader is Alwin 469 uit de moeder Merel van de Marne, moedersvader Jasper, fokkereigenaar mevrouw Joyce Boonstra Hielkema te Hichten. Eerste premie dus voor 46 Rooske Rikst van Lietsgrons. En het is misschien wat vervelend om dat steeds te moeten herhalen. Ja, niet voor mij, maar om als inzender dat aan te horen, dat graag wat meer tempo in de jurering en met name in de aanvoer van veulens bij de veulenbanen willen zien. Dus een dringende oproep aan onze leden om wat sneller richting de ringmeesters bij de beide veulenbanen te verschijnen en u even aan te melden. Het werkt voor de jury ook motiverender dan dat men steeds moet staan wachten. De eerste groep 3-jarige veulenboekmerries te vinden vanaf pagina 21, rubriek 6a, die willen we graag zo snel mogelijk al in de vooropstelling. We beginnen met nummer 80 tot en met 88. Ja, goedemorgen dames en heren. Ook de mensen thuis die via de livestream kijken. We zijn op de Fokdag Blauwhuis in Harig. We keuren hier de opnames in de zandbaan. Dit wordt via de livestream uitgezonden. En achter ons zijn nog 2 grasbanen waar in 2 banen de veulens worden gekeurd. Het is al gezellig druk en het weer is fijn. De regen en de misser is opgehouden. Dus ja, alle voorwaarden zijn aanwezig om er een mooie dag van te maken. We zijn begonnen met rubriek 5, de keuring van 4 jaar en oudere veulenboekmerries. In deze rubriek waren afwezig nummers 78 en 79. Catalogus nummer 75 is opgenomen in het stamboek, dat was een 13-jarige merrie. En catalogus nummer 77 konden we helaas niet opnemen. Teruggekomen voor primering is catalogus nummer 76. Een 4-jarige merrie met een edel hoofd, veel expressie in het hoofd, voldoende behang. Zou wat meer neklengte mogen hebben.
De merrie zou wat geslotener mogen in de bovenlijn. Ook de aansluiting zien we graag wat sterker. De merrie heeft voldoende kwaliteit beenwerk. Het voorbeen is een fractie hol gesteld. De stap is takmatig en voldoende ruim. De draf toont de merrie buiging in het spronggewricht, maar blijft daarbij wat op de voorhand lopen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Opgenomen in het stamboek, dus met de 3e premie, Amalia van het Oostersland. Een Heike Maltamme Fokker A.J. Wilsma in Ottenkerk en in eigendom bij mevrouw Lisa Visser in Oude-Horne. Dan willen we graag de eerste groep 3-jarigen in de vooropstelling. En uit die eerste groep, ja, het is jammer, maar het is niet anders, kunt u alvast een 3-tal paarden doorhalen die aanwezig zijn, te beginnen met 81, 82 en tenslotte 86. Die 3 paarden zullen niet verschijnen. Dat is de enige naam. 4 die overblijven en die zo dadelijk voor de jury rond gaan stappen en vervolgens individueel beoordeeld zullen gaan worden. Om eens te kijken hoe het met de kwaliteit bij de 3-jarige veulenboekmerries staat. Hengst Veulens graag richting vooropstelling. Aanmelden bij Rijn Hettinga. Merrie Veulens aanmelden bij Yvonne Walinga. In hun functie als ringmeesters bij de Veulenringen. En werkt u eraan mee dat de jury mooi, vlot door kan keuren. Als nummer 80 zo dadelijk ook zal verschijnen, dan kunnen we beginnen met het rondstappen. De overigen staan gereed. Dus vriendelijk verzoek aan nummer 80 om deze kant op te komen. Zodat de dames Zwaga, Elzinga Ja, dat hinder erin, dat hinder maar bij de baan komen. en de heer Hellings mooi door kunnen gaan met het beoordelen van de eerste groep 3-jarige veulenboekmerries voor stamboekopname. Omdat dit een relatief kleine groep is,
verzoek ik ook vriendelijk de tweede groep deze paarden alvast in gereedheid te brengen en aan te bieden voor de controle. En het laten meten, zodat u aansluitend na de eerste groep mooi als tweede groep binnen kunt komen. En meldt u zich even tijdig bij onze ringmeester Harm van der Meulen. Ja, op echte boom. Nee. Bovenbouw, hè? Goed zeer, zie je wel een slechte bovenbouw. Komt die jas hier ook in uploaden? Hey! Hey! Nou, super Jesse. Eerste groep 3-jarigen voor de opname, dan wel sterfverklaring. We gaan eens kijken hoe het gesteld is met de eerste groep, met name de kwaliteit daarvan. We beginnen met nummer 80. Ik meldde u al dat aanwezig waren 81 en 82. Dan vervolgen we met 83, 84 en 85. En afgemeld tenslotte 88. Wil de volgende groep te beginnen met 87 tot en met 93 zich alvast klaar en aansluitend deze kant opkomen.
Losstappen, Jesse. Jesse, die pak je van mijn eind. Dit is onder indruk aardig dat het zo wordt voorgezien. Ah, helemaal niet. Mooi naar de hoek komt. Dus maar net bij die dranghek, jongens, zullen we daar tegen? Ja, die dranghek, ja, maar Jesse. Stroomregelen je Tjalling. Roelof. Ben jij mensen? Jongen. Het Roelof niemand voor? Ah, de shirt staat er net zo uit voor. Wat? Alleen maar. Dat er het nog wel netjes vrede. Maar het weer was ook niet... Op die dat je een ringwijn dat je niet mee. Ja, allemaal. Good job. Oh ja. Opletten, hè. Zo, opletten. Net van twee kanten moet je eigenlijk.
Ja, klaar. Goed. 83. Dankjewel. Ik krijg er heel blij vanavond. Had hij een meetbriefje? Ja, 64. Dat vrije Ik heb net gekregen. Nee, dat komt. Zoek het even op, Harry, net. Ja, ik breng het even, hè. Jongens, even naar die meter daar. Dat briefje van mij. Heel stil. Maar die hij die beet hark en die jongens even voorbrengen. Ja, die vallen moet. Je moet me juist erheen. Maar hij is hier wel. Maar hij pakt wel even 2 rondjes daar. Zet de sweeper, laat jaren. Vooral ik ben direct wel even rond van. Kijk, ik heb hier wel even niet mee daar. Ja, sir. Ja, dat is gaaf, ja. Nienke, hier komen. In de vergaar. Nienke, zou je alsjeblieft het paard vast willen houden? Zou dat lukken? Zou ik helemaal wijs zijn. Nee, goed, daar even staan. Kijk, hij de hele dag gezien. Ja. Wat is dit, Jelme? Jelme? Wat is dit voor een? IJzer? Jampie, Jampie. Daar even staan. Of over, vat hem maar een rondje over, heb ik nog liever. Hij heeft weer met de Reinder gedaan. Deelnemers tweede groep 3-jarigen houden weer rekening mee dat we misschien iets voorlopen op het schema. Door het feit dat er in de eerste groep een paar paarden aanwezig zijn. Dus houd er rekening mee dat u misschien eerder aan de beurt bent. Graag uw medewerking in deze. Best in het. Goeie techniek. Ja,
Harry Sabine. Dan heb ik een eerste premie, een tweetal zelfs, voor u bij de hengstveulens. Te beginnen met nummer 8 van uw catalogus, Skelter van de Middelzee. De vader is Pier 448, moeder Ria IT, moedersvader Anton. Fokkers-eigenaren mevrouw Gedeboer-Boersma en S.A. Flapper en J. Klaster te Nijland. En de volgende eerste premie voor catalogus nummer 10, Remco van de Terpen. Vader Menne 496, moeder Valerie van der Terpen, moedersvader Maurits, fokkereigenaar R.J. Rienstra te Wommels. Eerste premies dus voor 8 en 10 bij de hengstveulens. En dan heb ik nog een tweede eerste premie, Veulen bij de Merries, toegekend aan catalogus nummer 44, Suus L.W. De vader is Boet 516, moeder Hester L.W., moedersvader Jisse, fokkereigenaar familie Ga jij die Ludema. voorbrengers van mij daar weghalen, dat die Een gewoon van maar die rondstappen? succesvolle fokkers uit ons fokgebied, de Witmarsen. En dan bent u weer helemaal op de hoogte. En natuurlijk de eigenaren van de eerste premies, uiteraard van harte proficiat. Altijd weer bijzonder spannend, die koninginnenrubriek zoals dat in de wandelgangen. En niet alleen daar vaak betiteld wordt, de opname voor 3-jarige veulenboekmerries. Een hele intensieve training gaat daar vaak aan vooraf bij de diverse trainingsstallen. Die we niet alleen in Friesland, maar ook daarbuiten natuurlijk zo langzamerhand rijk zijn. En waar paarden tot in de perfectie worden voorbereid op deze dag. En op dit moment suprême, om het zo maar eens te zeggen. En natuurlijk wil iedereen graag met een stermerrie naar huis. Maar helaas gaat dat niet altijd op. Het beste is soms zelfs niet goed genoeg. De lat ligt wat dat betreft ontzettend hoog. En zo hoort het natuurlijk voor een zichzelf serieus nemend en respectvol stamboek als KFPS.
Nou is het natuurlijk aan de andere kant wel zo dat mocht het zo'n eerste keer bij 3 jaar niet lukken, dan hebt u natuurlijk altijd nog de mogelijkheid om ooit een jaar later nog eens een keer een poging te wagen. Ja, velen zijn van mening en hebben de indruk dat de lat dan soms nog hoger ligt. Ja, dat waag ik enigszins te betwijfelen. Maar ja, als het meteen als 3-jarige lukt, dan heb je dat natuurlijk binnen en dan kun je een verder plan van aanpak uitstippelen om de vervolgpredicaten te proberen te bemachtigen. Want dit ook 3-jarige paarden die met een eerste premie mogelijk vandaag bekroond worden en derhalve ook hun opwachting mogen maken op de centrale keuring, die hebben daar dan de mogelijkheid om tot voorlopig keurig te worden bekroond en gekroond. En om dat predicaat definitief te verwerven, moeten ze dan wel aansluitend een ruimvoldoende IBOC, dan wel ABRP-test laten zien. Omdat de kroonpredicaat, wat een aantal jaren, intussen alweer een jaar of 15 terug, denk ik, in het leven is geroepen, om de betere stemmerries te onderscheiden. En om uit die groep kroonmerries ook op termijn de merries met het hoogste predicaat in de fokkerij, het modelpredicaat, te kunnen bemachtigen. Selectie daartoe is onontbeerlijk en vernader streng. Pakken, Zo en hoort 3. het ook. Trouwstappen. Zitten we eens opzitten, Marijn. Dan gaan we met de eerste groep. Zo dadelijk, ik hoor zo dadelijk welke paarden dan terug worden verwacht voor het rondstappen. En ook onze ringmeester Harm van der Meulen begeeft zich al richting de jury om dat te vernemen. En dan zullen we straks per microfoon van mevrouw Sabine Zwaga, KFPS-inspecteur, het oordeel van ieder paard per microfoon tot ons horen komen. Ik vind het niet zo mooi voor het keer. Marijn? Marijn? Nou, de jury is intussen toch nog druk aan het overleggen over die 4 paarden die zo net voorbij zijn gekomen in de individuele presentatie. En dat we een voorlopige plaatsing aan u door kunnen geven, wordt er toch nog heel druk met elkaar gediscussieerd over de individuele paarden om tot een zo eerlijk en juist mogelijke opstelling te komen. En natuurlijk, dat is ook een spel wat daarbij hoort. Men probeert elkaar met argumenten te overtuigen. En uiteindelijk zal er dan op een bepaald moment een voorlopige plaatsing komen. Zo dadelijk geef ik alvast bij deze de microfoon over aan Sabine Zwaga en zij zal u verder inhoudelijk uitermate voor sommige eigenaren verheugend verslag gaan doen.
Ja, beste mensen, de eerste groep driejarigen en Henk Dijkstra noemde het een koninginnenrubriek. En deze paarden maken dat allemaal waar. Ik begin, we moeten toch met het laatste nummer beginnen. Ik wou gaan toelichten van voor naar achter, dus je mag nog even weer terug. Wacht even. Ja. Ik begin met het kopnummer. Catalogus nummer 80. Een hele grootramige, langgelijnde merrie met veel front, een hele lange hals. Het hoofd zou misschien een tikje meer expressie mogen hebben. De merrie heeft een goede bovenlijn, droog beenwerk, stapt resoluut, actief, takmatig. Zou er bij het voorbeen misschien nog iets verder weg mogen zetten. In draf toont de merrie veel afdruk, veel vouw in het achterbeen, schakelend vermogen, veel houding, mooi op eigen benen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. Dan gaan we naar de tweede geplaatste. Wederom een langgelijnde merrie, grootramig met een sterke bovenlijn, een royale schouderpartij. Merrie beschikt over keihard beenwerk, goede kruisligging. De stap is actief en takmatig. In draf ook deze merrie veel afdruk, veel balans, mooi gebruik van het voorbeen. Deze merrie wordt opgenomen en sterverklaard met een eerste premie. Dan catalogus nummer 85. Een merrie met een sierlijke belijning, evenredig gebouwd, fraai hoofd, heeft een lange koten. Merrie stapt actief, zet het voorbeen daarbij goed weg. In draf toont ze ook veel techniek en een goede balans. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. En tot slot catalogus nummer 83. Een jeugdige merrie, goede sterke bovenlijn, correcte beenstanden. Merrie die in de stap sluit het achterbeen mooi aan bij het voorbeen. De draf is met een snel achterbeen, krachtig, iets op de voorhand, maar wel met veel afdruk. En deze merrie sluit de rij en wordt ook ster met een eerste premie. Gefeliciteerd! Nou, daar ben je super even stil van. De eerste klap is een Daalderwurg, sinds we dan ook zien Fries. Een geweldige score. Fjouwer. Hartstikke blide, eigenaar. Is toch wel een sensationeel begin van uw 69ste voortij. Fjouwer, eerste premies, eerste groep, driejärige merries. Een schitterende score en natuurlijk al vestig om de eerste 12 de uitnodiging om de sneeuwte midden maand te doen voor het kampioenschap bij de driejärigen. Kop, Gerritje E. van der Noesterhoeve. De vader Johannes 484 uit de beroemde model sportmerrie. Potkampioen van Bouwhuis en de centrale keuring. Elta Maaike van der Noesterhoeve. Moedersvader Norbert, fokkereigenaar Pieter Hokkema in Pitmarten. Dan Hiske van Gallingenstaten, catalogus Fjouwer. Vader Jurre 495, viervoudig kampioen van de hengstenkeuring. Uit de Tjalledochter Japke van Gallingenstaten, fokker Johannes Oosterhaven in Tjum. En in eigendom bij de heer Geer Oosterhaven in Tjum. Dan Hanna van Hilpen. Hotske van de Marne 85. De vader is Alwin 469. Moeder Tommy van der Marne. Vader Jas. Voorkrijgenaar D. van Voek. En in eigendom bij mevrouw J. Boonstra Hilkema in Hichtem.
En last but not least 83 Hanna van Hielpen, eveneens van Jurre uit de model- en sportmerrie Wietske van Hielpen, moedersvader Onne, fokkereigenaar mevrouw R. de Vries Bakker te Hinderlopen. Gefeliciteerd allemaal. Tweede groep graag in de vooropstelling. ...87 tot en met 93. Graag naar de vooropstelling.
het mooi? Ik kom nou de baan weer. Lukt het met aanjagen, Jelmer? 4 helpen. Doe alles voor je, hè? Pijpen doen we niet meer, bedrijf. Net erin zitten, dus net erin. Weer dat. Weer dit. Wie wel bij? Wie wil je al daar? Meter niet 60. Wie wil je al daar? Weer dit. Wie heeft hier aan de lijn op? Ga, Roelof, goed zo, jongen. Zet ze maar bij me erin. Ja, is dat zo? Hebben we niet in box? Ja, doe wel niet in box. Moet zeker worden. Velbediening. Ja, komt ie, jongen. Wat je plakje op kunnen, hè? Geen euro?
Dan heb ik nog een eerste premie bij de Merryveulens voor u toegekend aan catalogus nummer 51. Sippy van het Zouw. De vader is Vonger 478 uit je moeder Beertje van het Ichtenveen. Moedersvader oud-kampioen Tjalla 454. Fokkereigenaar G. van der Horst in Warns. Of het nou toeval is of niet, hij doet zich wel voor dat er tot dusver in de beide Veulenringen 3 eerste premies zijn gevallen. Bij de hengstveulens, ik herhaal nog maar even voor u, aan catalogus nummer 8, 10 en 11. En bij de Merryveulens aan catalogus nummer 60, 44 en 51. Dat is de totaalscore 6 keer oranje in beide Veulenringen. En u hebt natuurlijk al lang met mij geconstateerd dat in deze groep 3-jarige mens 89 aanwezig is. En de rest is dus present. En dan gaan we kijken hoe zich dat ontwikkelt in de tweede groep. Het zal heel lastig worden om het resultaat van de eerste groep te evenaren, laat staan te overtreffen. Maar dat wachten we natuurlijk in spanning af. Die 4 oranje uit de eerste groep, die nemen ze ons in elk geval niet meer af. Ongetwijfeld is een aantal van u hier later gearriveerd. Welkom nogmaals namens het bestuur van de fokvereniging Het Frieske Hinder, oorspronkelijk gevestigd te Sneek. Ja, normaliter bent u van ons gewend als fokvereniging Het Frieske Hinder dat wij onze fokdagen in Sint-Nicolaasga op donderdag en aansluitend dan op zaterdag te Blauwhuis organiseren. Maar in dit geval, in dit bijzondere jaar met alle COVID-beperkingen die dat met zich meebrengt, is ervoor gekozen om toch deze 2 keuringsdagen te organiseren met publiek, ons houdend aan de voorschriften, dat wel uiteraard. En hopen we toch op 2 prima dagen hier in deze prachtige vervangende locatie Manege Gaasterland, waar men de zaken perfect voor elkaar heeft en dit mag onderhand toch best een van de mooiste locaties in Nederland gelden. En we zijn er trots op dat we onze vervangende fokdagen, de 69ste in de geschiedenis van Blauwhoes, zoals men ons dan in de volksmond heel vaak noemt, dat we die toch hier in Gaasterland op deze prima wijze kunnen organiseren. Tot dusver resultaten alleszins heel acceptabel. Bij de veulens in totaal, bij zowel merries als hengsten, 6 eerste premies tot dusverre. En bij de 3-jarige voor stamboekopname, met name in de eerste groep, een overweldigende uitslag zou ik bijna willen zeggen, van 4 oranje rozetten, anders gezegd 4 eerste premies in die, wat wij dan altijd noemen, de koninginnenrubriek. De 3-jarige merries voor opname, stamboek en sterfverklaring. Een fantastische score en dat zal heel lastig worden om dat in de loop van de dag, in welke groep dan ook, te evenaren, laat staan te verbeteren.
Een fantastische start. En we hopen dat het pijl wat wij hebben gezet in de eerste groep zich toch ook een beetje mag voortzetten voor de rest van onze 2 fokdagen. En dan kan ik u nog melden dat wij zaterdagmiddag, zoals gebruikelijk, in Blauwhuis ook altijd een prachtig afwisselend middagprogramma kunnen brengen. Dank alvast aan degenen die zich daarvoor in willen zetten. We hebben de finales voor het bestgaand rijpaard. We hebben tuigrubrieken. We hebben 2 stamboekhengsten met veulens. Wardi en Wieboud. Een heel aantrekkelijk middagprogramma en ik zou u alvast op voorhand uit willen nodigen om daarvan getuige te zijn.
succes even. Tot zo. Tot zo. Wij gaan even foto's geven. En je bent van die marketen. Doe je maar even open. Maar als het door een omdoogtijd. Dan doe je dus nooit 100. Hey, goeiedag. Kijk je straks ook terug wel, maar vanmiddag ik ben op een keuring.
eigenaren van 3-jarige merries uit rubriek 6C, te vinden op pagina 23. Houdt u er rekening mee dat u aansluitend hier zo dadelijk in deze ring 4 aan de beurt bent en zorg dat uw tijd klaar staat. 94 afwezig en dan houden we over 95, 96, 97, 98 en 99. Dat is de eerste volgende groep, rubriek 6C.
90 en 88. Voorlopig de opstelling 1, 90 en 80. Die 3 paarden zijn teruggevraagd. En dan horen we zo dadelijk uiteraard van mevrouw Sabine Zwaga hoe het met de primering is gesteld in deze groep. Nadat ze dus ook in alle rust nog eens een keer als groepje rond kunnen stappen. En ten aanzien van dat onderdeel en de selectieprocedure nog wel eens positief willen scoren. Wat meer rust en ontspanning bij zo'n rondstapronde, dat wil nog wel eens net de balans de juiste kant op doen slaan. We wachten uiteraard met u in spanning af. Laat je roep nog net. Normaal zit hier altijd. Groep 3-jarigen. In deze rubriek 6 merries gekeurd. Nummer 89 was afwezig. Niet opgenomen helaas is nummer 92 en stamboek geworden zijn de nummers 87 en 93. Op de derde plek in deze rubriek geplaatst. Catalogus nummer 88. Een grootramige merrie die iets meer expressie in het hoofd zou mogen hebben. Merrie zou ook wat opwaarts gebouwd mogen zijn. Wat meer kruislengte mogen hebben. Beenwerk is voldoende droog. Achterbeenstand is recht. De merrie die stapt actief. Verdruift hierbij met het achterbeen mooi het voorbeen. In draf toont de merrie balans. Krachtig achterbeengebruik. Voldoende opwaarts. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan op de tweede plaats catalogus nummer 90. Een merrie met een sterke bovenlijn, ruim voldoende rasuitstraling. Merrie die goed stapt. De beenstand, de voorbeenstand zien we graag correcter, erg toontredend. In draf toont de merrie voldoende lichaamshouding, blijft daarbij iets traag in het achterbeengebruik. Deze merrie wordt ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. En tot slot op kop geplaatst catalogus nummer 91. Een correct gebouwde merrie met ruim voldoende rasuitstraling, edelhoofd, voldoende behang, mooie lichthoofd-halsverbinding. De merrie die zouden we graag wat minder week gecoacht zien. De merrie stapt ruim en goed door het lichaam. In draf toont de merrie een goede houding. Ze mist eigenlijk een beetje rust om de pas mooi af te maken. Maar ze toont voldoende gedragenheid. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een tweede premie. Gefeliciteerd. Kort, prachtig, mooie duidelijke uiteenzetting van het hoe en het waarom in deze tweede groep. Nogmaals het verzoek aan de derde groep om deze kant op te komen. 2 paarden dus genomen in het stamboek met een derde premie. Een wit roset en aan kop geplaatst. Catalogus nummer 91. Goudjeblom van de Ridderdiek. En dan weten we al dat het uit de fokkerij van Tiemen en Annie Duiven de Harpert afkomstig is. Geboren in uiteraard 2018. Vader Omer 493. Moeder Sibretta van de Ridderdiek. Moedersvader Andries. En in eigendom bij mevrouw J.J. Boelens Kienstra van Nes te Ameland. Uiteraard gefeliciteerd. Een derde premies voor 90. Isa van het jachthuis. Julius Malolre van mevrouw Snijders in Nijmegen. En tenslotte 88. Hotske van IJssen 489 maal Meeuwis 438. Fokkereigenaar en Leijendekker de Witmarsen.
en dan bent u volledig op de hoogte. De volgende groep blijft 90 dus aanwezig. En houden we over 95 tot en met 99. Dan komt u AUB snel deze kant op. Ja, maar ook niet hoor.
Dan heb ik voor u nog een tweetal eerste premies. Ten eerste bij de Merrieveulens toegekend aan catalogus nummer 63. Sjoukje van de Suderlenen. Van de vader Tiemen 503. Moeder Iemtje van de Suderlenen. Moedersvader Maurits 437. Fokkereigenaar Henk Dijnem te Schraat. En bij de Hengstveulens een eerste premie toegekend aan catalogus nummer 13. En dat betreft in dit geval Pronkjuweel van Betterzicht. En die doet zijn naam wat dat betreft zeker ook eer aan. De vader is Vonger 478. Moeder Ildau van Betterzicht. Moedersvader Tjalle 454. Fokker-eigenaren G.G.F. van Dijkhuizen en M.G. Griffioen te Vollega. En allebei natuurlijk van harte proficiat. En dan even een mededeling bestemd voor de eigenaren van een eerste premieveulen. Aan het eind van de keuring hier vanmorgen wordt bepaald welke 2 veulens van zowel de hengsten als de merrieveulens worden uitgenodigd om zaterdag hier in Gaasterland deel te nemen aan het veulenkampioenschap. Dus die worden aangewezen door de jury. En zo gauw daarover duidelijkheid bestaat, dan hoort u dat uiteraard van mij. Dienstmededeling nadat deze groep 10-jarige medisch uit rubriek 6C zijn beslag heeft gekregen, willen we het programma in dezezelfde piste vervolgen met rubriek 8. En dat betreft een aantal stermedisch van 4 tot en met 6 jaar. Die worden dus in dezelfde piste gekeurd en het betreft de catalogus nummer 100, 101, 103 en 104. En daarbij blijft 102 dus aanwezig. Stermedisch 4 tot en met 6 jaar, u bent straks aan de beurt.
de totaalscore bij de hengstveulens voor u. De eerste premies werd toegekend aan catalogus nummers 8, 10, 11 en 13. En bij de merrieveulens 44, 46, 51, 54 en tenslotte 63. Dat is de oogst van eerste premieveulens tot dusver. En natuurlijk hier bij de driejarigen een score tot dusver van een viertal eerste premies uit de eerste groep. Dan vervolgens een tweede premiesterren uit de tweede groep. En we gaan eens horen straks bij monden van Sabine Zwagen hoe het staat met de primering in deze laatste groep. En dan maken we ons daarna dus op voor de stermerries van 4 tot en met 6 jaar. Herhaal ik nog maar een keer de catalogusnummers van de eerste premiesterrenmerries uit de eerste groep. Voor de schrijvers onder u die dat wellicht hebben gemist. Catalogusnummer 80, 83, 84 en 85 uit de eerste groep ontvingen een eerste premie. En uit de tweede groep een tweede premiesterpredicaat voor 91. Dat is de score tot dusver bij de driejarige veulenboekmerries.
Trek het in de kopje net. Bang voor het jaska. Dat jaske, dat zit niet net zo goed. Nee. Nou, dat is. Ja, die draad. Nee, ik zou echt sprintstrijken. Hé, daar heb ik dingen uit. Wie? Woord is zo dadelijk aan Sabine Zwager voor de uitleg met betrekking tot catalogus nummer 96. 95. Ja, 95. Ja, dames en heren, de derde groep driejarigen. In deze rubriek 4 merries gekeurd. Catalogus nummer 94 was afwezig en catalogus nummer 97 wordt op zaterdag gekeurd. Opgenomen in het stamboek in deze rubriek is catalogus nummer 99. Niet opgenomen zijn helaas nummers 96 en 98. Eén merrie terug voor primering en dat betreft catalogus nummer 95. Ja, excuses voor de korte onderbreking. Catalogus nummer 95 is een langgelijnde merrie. Merrie die wat meer expressie in het hoofd zou mogen hebben. Ook wat opwaarts gebouwd zou mogen zijn. De merrie beschikt over een onderstandig voorbeen en een recht achterbeen. De stap heeft voldoende ritme, is voldoende ruim. Oh, sorry, wacht even. Ik ben even nee, de stap is niet voldoende ruim. Die is wat kort, maar wel voldoende taktmatig. In de draf toont de merrie veel tact en afdruk, veel knieactie, goed gebruik van het achterbeen. De merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Gefeliciteerd.
een beetje verward, maar voordat we met de 4 tot en met 6 jaar stermerriën beginnen, hebben we nog even een rubriek 7 waarin 1 paard staat aangegeven in het kader van de premiekeuring voor 4 jaar en oudere stamboekmerries voor eventueel sterkverklaring. Het betreft hier catalogus nummer 199, uniek van Boskje. 199. En die stond gepland voor zaterdag, maar die verdwijnt dus vandaag. Zo dadelijk hier in dezezelfde ring 4 graag de stermerries van 4 tot en met 6 jaar. U vindt ze op pagina 24 uit rubriek 8. De nummers 100 tot en met 104. Afgemeld is 102. Graag naar de vooropstelling. Wel of geen graadverhoging, dat is aan de orde in deze ingelaste beoordeling van catalogus nummer 199. Die oorspronkelijk voor zaterdag stond gepland, maar is overgeheveld hier vandaag. Het woord is aan mevrouw Zwaga. Ja, een rubriek graadverhoging, 1 stamboekmerrie in deze rubriek. Eén stamboekmerrie in deze rubriek, catalogus nummer 199. Merrie met een edelhoofd, een voldoende lichthoofd-halsverbinding, een lange hals die wat horizontaal gesteld is.
De merrie staat goed in het rechthoeksmodel, heeft een goede schouderpartij. We zouden haar graag wat sterker zien in de aansluiting. Ook het kruis zou wat meer lengte mogen hebben. Merrie heeft voldoende droog beenwerk. Voorbeenstand is iets toontredend. In stap zet de merrie het voorbeen goed weg en heeft voldoende lengte in de passen. In draf zouden we graag zien dat de merrie het achterbeen meer onder de massa brengt, meer doortreedt. Deze merrie krijgt vandaag een 3e premie. Dankjewel. Duidelijke uiteenzetting met betrekking tot de primering. En dan vervolgen we hier zo dadelijk met de stermerries, 4 tot en met 6 jaar. En die mogen wat ons betreft alvast deze kant op komen. Dan gaan we even richting de veulenbanen om te kijken hoe het daar met de primering is gesteld. Of er wellicht nog eerste premies zijn toegekend. Mocht dat het geval zijn, dan u dat uiteraard van mij.
Ja, dan Kijk je even bij de veulenbanen en dan kom je weer hier in de hoofdring. En dan kan ik u melden dat er opnieuw een tweetal eerste premies zijn gevallen. In het geval van de hengstveulens aan catalogus nummer 20, genaamd Stijn van Bloemhof. De vader is Auwert 514, moeder Inger van Bloemhof, stamboek Ster en Sport, moedersvader Stendert 447, Fokker F. en J. Bloemhof in Bolzwart en in eigendom bij F. Bloemhof te Bolzwart. En bij de merrieveulens is dat het geval ten aanzien van catalogus nummer 71. Het betreft hier een afstammeling van de hengst Nane 492. Merrieveulen Swopken, een echte Friese naam. En hoe kan het ook anders als je geboren wordt op het fokbedrijf van Jelle Bauma te Nijloon, want dat is het geval. En die Swopken die komt uit een Norbertmoeder genaamd Gepken en die is kroon met een triple A predicaat. Een prachtige score dus ook voor een van onze oudere leden, Jelle Bauma, die nog vol enthousiasme aan de fokkerij meedoet. En hier vandaag weer zijn visitekaartje overduidelijk afgeeft. kijk ik even op de klok en dan zie ik dat het ongeveer 11:30 is en dan kijk ik even naar het tijdschema voor het aanvangstijdstip van de sterrenmerries van 4 tot en met 6 jaar. En dan lopen we prachtig op schema. En dan zou ik alvast ook de deelnemer, de enige aangegeven deelnemer uit rubriek 9 willen verzoeken om straks deze kant op te komen. Nadat deze sterrenmerries gekeurd en geplaatst zijn, bent u aan de beurt. Het betreft catalogus nummer 105, 7 jaar en oudere sterrenmerrie van de heer H. Walstra te Spannen.
maakt thans zijn opwachting catalogus nummer 209. Die stond aanvankelijk ingedeeld voor zaterdag, overgeheveld naar hier vandaag. 209 van mevrouw Duiven-Lettinga uit Hartport. En dat is van dezelfde eigenaresse eveneens het geval bij catalogus nummer 211. Die zullen dus beide hier hun opwachting maken. Foto, hè? Daarom ook op stap. Afvaardiging naar de centrale keuring, dat is eigenlijk hetgeen wat in deze rubriek stermedisch van 4 tot en met 6 jaar en natuurlijk ook straks voor de enig aangegeven 7 jaar en oudere stermedie, datgene waar het, de uitdaging in gelegen is. En een mogelijk kroonpredicaat wat dan mogelijk nog te verdienen valt. Goed zo. Losjes, hè? Oh ja. Jammer. Los. Kom maar.
In aantocht 211 stond dus aangegeven voor zaterdag, maar verschijnt hier vanmorgen van mevrouw Duiven-Lettinga uit Hartmut. Yves von Seaside. Blijkbaar niet voor iedereen nog even duidelijk, maar de veulens welke worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring aanstaande zaterdag hier, die worden straks na afloop van de keuring bekendgemaakt. Er is dus geen overkamping van allereerste premieveulens, maar ze worden per ring door de jury aangewezen. Uit elke categorie dus 2 voor aanstaande zaterdag. Stilzetten. Goed.
Stappen! Door de volgende oren pakken. Ja. Deze hier voor. Groen stappen, hè? Kom maar. Maar weer breed eigenlijk. In plaats van hij kan de auto niet natuurlijk. Ja, dan wil ze lopen. Hè? Daar ben ik goed in, man. Ja, die weet je. Ja. Mark is een. Ja, kijk maar, hè. Nee. Vriendelijk verzoek aan de heer Valstra om met 105 zo langzamerhand deze kant op te komen. Nadat de stermedisch zo dadelijk op tal geplaatst zijn, bent u aan de beurt.
Dan gaan we ons opmaken voor de plaatsing. We gaan afhankelijk rondstappen in de zo dadelijk door mij vermelde volgorde te weten. 103, 100, 209, 104, 211 en tenslotte 101. Ik herhaal 103, 100, 209, 104, 211 en tenslotte 101. Dat is voorlopig de volgorde. Het woord is aan Sabine Zwager om u te informeren over deze 4 tot en met 6-jarige stermening. Oké. Dat lawaai. Ja, beste mensen, een rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. Merries die hier komen voor een uitnodiging voor de centrale keuring. We hadden 2 bijschrijvingen van zaterdag, bijschrijvingen 209 en 211. We beginnen met catalogus nummer 101. Dit is een moderne hoogbenige merrie. Moderne hoogbenige merrie. Die een lang kruis heeft die wat minder afhellend zou mogen zijn. We zagen het beenwerk graag wat meer kwaliteit tonen. Ook de voorbeenstand, met name van het linker voorbeen, zou correcter mogen. De stap sluit voldoende aan, is takmatig, de draf is opwaarts. De merrie krijgt geen uitnodiging. Daarvoor zou ze meer kwaliteit in het beenwerk moeten laten zien. Hele fraaie stermerrie. Catalogus nummer 211 is een lichtgebouwde, langgelijnde merrie. Merrie met een hele fraaie halsvorm, veel expressie in het hoofd, veel behang, echt veel rasuitstraling. De merrie is correct gebouwd. De stap die is wat gehaast en soms heeft de merrie ook wat moeite met de takt daarin. In draf zou ze meer balans mogen tonen. Exterieurmatig echt een plaatje van een merrie, maar in beweging komt ze vandaag tekort voor een uitnodiging van de centrale keuring. Dan komen we bij catalogus nummer 104. Merrie met een edel hoofd, die iets royaler gelijnd zou mogen zijn. Ook wat meer voorbeenlengte zou mogen hebben. De merrie beschikt over hard beenwerk. Stapt actief en voldoende takmatig. In draf zouden we graag zien dat ze nog wat meer tot dragen komt. Deze merrie, net een stermerrie, maar geen uitnodiging voor de centrale keuring. Dan catalogus nummer 209. Wederom een langgelijnde merrie met een fraaie halsvorm, edel hoofd, veel behang. Hele correct gebouwde merrie, hoogbenig, goede bovenlijn, goede kruisligging. Aan de hand is in stap, de merrie heeft soms wat moeite met de takt, dan is het voorbeen wat snel weg en ze stapt ook aan de ruime kant. In draf toont de merrie veel takt, zouden bij het voorbeen iets verder weg mogen zetten. Deze merrie heeft een IBOP-test gedaan met een 7 op stap en een 7,5 op draf. En op basis daarvan, in combinatie met het fraaie exterieur, krijgt deze merrie een uitnodiging voor de centrale keuring.
Catalogus nummer 100 is een merrie met een massale voorhand, ruim voldoende rasuitstraling. Merrie die zou wat meer voorbeenlengte mogen hebben en ook wat opwaarts gebouwd mogen zijn. Wat armbespierd over de bovenlijn, zou wat meer kruislengte mogen hebben. Merrie waardeert zich enorm op in beweging, stapt resoluut en met veel lengte in de passen. In draf is ze lichtvoetig met een krachtig achterbeengebruik, veel ruimte, veel lenigheid en een hele mooie opwaartse houding. En op basis van die beweging krijgt ze dan ook een uitnodiging voor de centrale keuring. En dan tot slot het kopnummer, catalogus nummer 103. Een robuuste, evenredig gebouwde merrie met ruim voldoende rasuitstraling. Voor het mooie zou ze een fractie hoogbenige mogen zijn. Merrie beschikt over droog beenwerk, royale hoeven. De stap is ruim en krachtig. De draf moest even op gang komen. Maar bij de tweede ronde toonde de merrie een krachtig achterbeengebruik, een mooi gebruik van het voorbeen. Ook deze merrie zien we graag terug op de centrale keuring. Gefeliciteerd. Mooie rubriek met een prima uitslag derhalve. Natuurlijk niet voor iedereen, maar de koppaarden zijn wat dat betreft een afvaardiging richting de centrale keuring. En u hebt het bij monden van Sabine Zwaga gehoord, prima waard. En de eerste twee geplaatsten worden zaterdag terug verwacht voor het kampioenschap van 4 jaar en oudere merrie. Aan kop geplaatst met een 3, Femia van Zwaag en Alwin Maalvoort. Van de familie Duiven-Lettinga in Hartberg. Gefeliciteerd. Rubriek 9.1 aangegeven, paard derhalve, catalogus nummer 105. Stella Sollenburg genaamd. Norbert Maalniekele, Fokker A. Zekveld in Almere, René de heer H. Balstra te Spannen.
Nogmaals de mededeling dat van de zojuist geplaatste rubriek, de nummers 103 en 100, van respectievelijk familie Post naar Borenswaag en mevrouw Langhout-Bos in Gelsrijp, worden terugverwacht voor het kampioenschap van 4 jaar en oudere paarden aanstaande zaterdag. Dan lijkt het erop dat de Merrieveulens keuren afgelopen is en dat men nog bezig is hier bij ring 1 bij de hengstveulens. Zo gauw wij van de jury doorkrijgen welke veulens worden terugverwacht aanstaande zaterdag, dan zullen we dat de microfoon even aan u meedelen. En intussen wachten we even af wat er met de premiekeuring van deze Stella Sallenburg gaat gebeuren. En dan sla ik zo van afstand het juryoverleg nog gade. Het zal voor zowel mevrouw Zwaga als mevrouw Elzinga de laatste kleine bespreking betreffen voor vandaag althans. En zaterdag zal dan ongetwijfeld een vervolg krijgen op de tweede dag, die hier op dezelfde wijze, dezelfde aanvangstijd, hier zijn beslag gaat krijgen. En ik mag u alvast van harte uitnodigen om ook weer onze gast te willen zijn. Laatste maal vandaag het woord aan Sabine Zwager. Ja, dankjewel Henk. Deze rubriek 7 jaar en oudere stermerries. Catalogus nummer 105 is een merrie die evenredig en sterk gebouwd is, duurzaamheid toont, voldoende rasastraling heeft, ook ruim voldoende kwaliteit beenwerk. In beweging mag ze meer overtuigen voor een uitnodiging van de centrale keuring. Dus een hele correcte, nette stermerrie, maar vandaag helaas geen uitnodiging. Eindigen we dan nog in mineur.